Al zo'n 2000 wordt te praten over de vestiging van een jeugdinrichting op het Heerenveen. Zo'n die tijd er voelen het van omwijnen. Daardoor giet de locatie bij het Arriva-terrein in het centrum net terug. Begin 2009 kees de rier voor Heerenveen Noord, maar ik daar wie er geen animo voor de komst van criminele jongeren. En nu is de locatie op het Heerenveen de zielendal van de baan. 1,5 jaar geleden was er nog perspectief op een grote groei van justitiële jongeren die geplaatst moesten worden in Noord-Nederland. Die behoefte is eigenlijk 1,5 jaar geleden sterk afgenomen. De actiegroep in de komst van de jeugdinrichting is blij met het besluit. Officieel hier het poortje tot 2015 de tijd om hier een besluit over te nemen. En wij zijn dus ook heel blij ermee dat ze nu al aanhouden dat het net erop is. De gemeente vindt het spietig dat alle drokte van ouderen verneerd werd het. En het kost het Heerenveen ook een soort yield. De verkochte groen wordt nou waarom kocht van het poortje. Er binnen geen orenplan voor het terrein en dat valt goed bij de omwijningen. Meestal litten hier momenteel de honger uit, er is een prachtig gebied voor en dat zal voorlopig ik wel blijven. Wat er uiteindelijk mee gebeurt, dat weten we net voor maar bij de gemeente wezen. Het mag de eerste jaar maar even zo blijven.